Dus je wie het ergens van de meer? Nou, dit stukje, we zijn nog hartstikke plak. Dus we willen net nemen van het nest al. Nee. Kun je het nog waarom vinden? Ja, ik denk het wel, maar ik moet blijven nadenken. Want ja, je bent even verslagen om het samen te zeggen. Ja, waar is je? Je wie het? Ja, hier weer. Ja, daar je. Daar is hij. Daar je. Ja, prachtig nog. Ja, Is dit een hele trotse vinder, hè? Ja, ik ben echt een trotse vinder. Ja, als jonkje van droom wordt het eerst van Friesland te vinden, dat is bijzonder natuurlijk. Ja, dat slagen eigenlijk, ja, dat is natuurlijk heel moeilijk. Ja, en nog eens een keer slagen, dus ja, fantastisch. Ik vind het prachtig. Wat dacht je toen je hem lezen zei? Nou, om eerlijk te zijn, waar ik mee bezig ben, ik denk, wat dokje. De zaken hard, ik denk, ik kom je verstaan wel. Maar ik denk, het jipje is wel mooi. En dan vind je een A en dan denk je, ja, je wordt hartstikke iets leeuwen. Ik denk, ja, het leider. Dus Ja, leider. Ja, de leider. Ja, Goed verstappen. Ja, goed verstappen, prachtig in striertjes, ja, fantastisch. Ja, echt fantastisch. Ga je dan wel erom twijfelen vanaf, vind ik nou wel in dit hier? Daar had ik wel een twijfel, ja. Ik denk, dat wordt hier helemaal niks. Zeker met dit waar. En ik doe zelf wel, als ik zo naar de vogels en ik juist een slagje om west. Er worden net volle van die. Dat doe ik zelf net. Maar goed, er is nog een. Meestal dat natuurlijk houdt het in dat er redelijk al op het meer van worden. Maar ik zit er nog zomaar in eigenlijk.